belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Het is een chaos in de haven, dat meldt de Extra vandaag op de voorpagina. Er staan heel veel containers voor lange tijd vast. Dat betekent dat ondernemers lange tijd moeten wachten op hun spullen. Sandals wacht bijvoorbeeld al een lange tijd op 7 containers die nog steeds vastzitten. Volgens de krant moet er snel worden gekeken naar de situatie waarbij containers, als ze eenmaal aankomen op Curaçao, snel doorgezet kunnen worden. Het systeem om financiering te krijgen voor onderzoeken door het Centraal Bureau voor de Statistiek is enorm ingewikkeld en heeft tot gevolg dat heel veel onderzoeken niet door het CBS kunnen worden gedaan. Dat zegt de directeur van het Centraal Bureau voor de Statistiek, Sien de Boer, vandaag tegen de Extra. Eerder deze week klaagde de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao over het feit dat het CBS geen nieuwe inflatiecijfers kan geven, dus haar werk niet goed doet, aldus het VBC. De Boer erkent dat er een groot probleem is en hij zegt dat de minister van BPD graag dit probleem zo snel mogelijk de wereld uit wil werken. Daarover zal hij binnenkort overleg voeren binnen de ministerraad. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. De politie van Curaçao laat weten dat in de periode tussen 4 en 10 april er 12 meldingen van relationeel geweld zijn gedaan. Dat betekent dat er in 1 week tijd 12 meldingen zijn geweest. Een groot deel van die meldingen vonden afgelopen dinsdag plaats in de uren na middernacht. Vandaag gaat op Sint Maarten het IPCO van start, het Interparlementair Koninkrijksoverleg. Daar spreken delegaties van de parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten met elkaar over actuele onderwerpen. Gisteren zaten de delegaties van de parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten al met elkaar om tafel. Daar werd onder meer aangegeven dat het COHO, het Caribisch Orgaan voor Hervormingen en Ontwikkeling zoals dat nu op tafel ligt, voor de 3 landen niet acceptabel is. Dat zegt Giselle McWilliam, parlementariër van de MAN die aanwezig is in Sint Maarten. Op de Krakkersbaaijweg zijn niet minder dan 111 eetgelegenheden gevestigd. Dat meldt de Extra vandaag. Er is onderzoek gedaan en daarmee is het de straat met de meeste eetgelegenheden van Curaçao. Daarmee moet wel worden aangegeven dat het gaat om de 12 kilometer lange straat van de Krakkersbaai tot Willemstad. Een groot deel van de eetgelegenheden is in handen van Nederlanders of Chinezen. Maar voor de rest is er een grote variëteit aan eten op de Krakkersbaaijweg. Er is op Curaçao sprake van een top 200 van belastingbetalers. Het gaat om bedrijven die omzetbelasting, loonbelasting en winstbelasting op tijd betalen en daarmee meer dan de helft van het totale aantal belastingopbrengsten van Curaçao bijeenbrengen. Dat heeft het ministerie van Financiën in haar reportage aangegeven. Verder wordt gesteld dat 90% van de bedrijven op tijd betaalt. Er is dus sprake van rust op de luchthaven van Curaçao. Vertegenwoordigers van vakbond UGTK Cadmu zitten om tafel met Swissport en er is geen dreiging van actie. Eerder werd er gezegd dat er actie kon ontstaan op de luchthaven, omdat werknemers al lange tijd vragen voor een verbetering van hun salaris, maar 0 op het rekest krijgen van de directie van Swissport. Nu wordt er volgens Wendel Meulen van UGTK Cadmu weer gesproken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.